kunnen paarden tandpijn hebben? Paarden gaan in het wild toch ook niet naar de tandarts? En blijven paardentanden levenslang groeien? Feit of fictie? 2 toonaangevende dierenartsen met een grondige expertise in tandheelkunde bij paarden ontrafelen diep gewortelde mythes en onthullen de waarheid achter elke knarsende vraag. Aan de tand gevoeld. Een van de meest gestelde vragen die wij als paardentandarts krijgen is de vraag of een paard of pony verdoofd moet worden om een gebiedscontrole of gebiedsbehandeling uit te voeren. Dus dat zullen we eerst eens bespreken. Wel, ik denk dat in het verleden was dat inderdaad waarschijnlijk wel zo dat een paard zonder verdoving kon onderzocht en misschien zelfs behandeld worden. En dit was waarschijnlijk de manier waarop dat 20, 30 jaar geleden courant was. En dat zal een beeld zijn dat bij veel paardeneigenaars nog altijd vrij herkenbaar is of vrij bekend voorkomt. Maar met 2 anekdotes toch proberen om aan te tonen dat niet de manier is om een paard correct te onderzoeken. De eerste anekdote is Hooli. Hooli was een paard op een sportstal waar ik regelmatig kom. Ik had het paard enkele maanden ervoor gezien. Ik was er op stal en de ruiter zei dat paard sinds enkele dagen moeilijk te rijden was, heel lastig in de mond. Ik heb het paard onderzocht op de manier die we net gezien hebben, dus gewoon zonder verdoving, zonder lamp. Ik heb gekeken en niks gezien en tegen de ruiter gezegd dat hij rustig mocht verder rijden, geen probleem. Een week daarna belt de ruiter terug om te zeggen dat paard echt niet te rijden is. En dan hebben we dat paard wel deftig verdoofd en wel deftig onderzocht. Dan hebben we zo'n beeld, waarbij dat we wel een deftig onderzoek kunnen doen. Waarbij dat we licht hebben, waarbij dat paard verdoofd is, waarbij dat we tot van achter in die mond kunnen kijken. En het eigenlijke onderzoek gebeurt met een klein spiegeltje en een klein sondetje. En op die manier kunnen we heel in detail dingen bekijken. En bij Hooli was het probleem dat er 1 open wortelkanaal was, een ontstoken tand. We hebben die tand getrokken en na 5 dagen was Hooli terug perfect te rijden. Maar ik had die diagnose volledig gemist zonder het juiste instrumentarium, zonder verdoving. De anekdote die ik heb gaat meer over veiligheid. Paco was een ponytje die eigenlijk gewoon ter controle na een tandextractie op de praktijk kwam. En Paco was een heel brave pony en de eigenaresse die vertelde ons dat het allicht zou kunnen zonder verdoving. Dus we proberen dat en toch halverwege onze inspectie steigert de pony, valt achterover. Groot drama eigenlijk. Maar ook dat heeft ons ogen geopend. Het is best onveilig om een niet gesedeerd paard te onderzoeken of te behandelen. Dat betekent onveilig voor enerzijds het paard. Dat betekent ook onveilig voor de dierenarts die met dat paard werkt. Vergelijk het met uw kat en uw hond. Als die naar de dierenarts gaan voor hun tanden, dan ondergaan die zelfs een volledige narcose. En daar blijken we veel minder moeite mee te hebben dan die sedatie, die eigenlijk heel onschuldig is voor onze paarden. Bij een paard komen de tanden gewoon tot heel ver naar achter. Als we een lijn door het oog trekken, dan komen we ongeveer op het niveau van de laatste kies uit. En het is bij een paard heel moeilijk, zo niet onmogelijk, om zonder verdoving een laatste tand in beeld te brengen. Zeker als we met een spiegeltje en dergelijke willen werken. Dus het is zonder de correcte verdoving voor ons onmogelijk om een paard correct te onderzoeken, laat staan te behandelen. Dus ik denk dat we kunnen besluiten dat een paard correct onderzoeken, laat staan behandelen zonder verdoving onmogelijk is, onveilig en als dierenarts zijnde onverantwoord.